Ze kunnen van de morgen nog leidje op de training. Al had dat vooral te krijgen met de spultjes die er van de morgen dienen worden. Maar liefst 4 spelers uit de basis binnen net bij en dus is het tijd voor wat vermaak op de training. Narsing, Asaidi, Dost, Gauwleeuw en Jammaat halen hier lietse pintjes. De trainer Royals is er joerd vanwege privéredenen ik net bij. De sfeer liep het relaxed, toch is de teleurstelling net minder groot. Nou, dat was wel een grote teleurstelling, ja. Want ja, als je 1 keer dit seizoen het gevoel had en de kans had om PSV te verslaan, dan had het gisteren moeten zijn. En helaas niet gelukt, dus ja, teleurstellend. Beetje teleurgesteld natuurlijk, maar ook vrij positief. We hebben goed gevoetbald gisteren en nu gaan we voor de 3 punten zaterdag. Nou, met Heerenveen hem weer rochtje op de competitie. Minimaal het 5e plak met helft worden om Europees voetbal veilig te stellen. Maar dat kan nog wel eens een hele klus worden. We willen daar bij de eerste 5 eindigen en dan Europees voetbal halen. Maar dat wordt nog moeilijk zat. Ben je ook al een beetje bang voor dat doemscenario? Dat je zegt, die 6e plaats, die verrekte play-offs, daar hebben we helemaal geen zin in. Nee, natuurlijk niet. Wij gaan voor de 5e plek of beter natuurlijk. En we hebben een goede kans om dat te doen. Dus eerst zaterdag 3 punten. Niet bang voor dat 6e plekje? Ja, niet bang. Dat willen we natuurlijk niet, maar bang niet. En dan weer ik nog Oornijs. De contacten van Sibon, Roda, Elm en Breuer rinnen na dit seizoen aan. En na je weekend 10 zal de club nou impeteer bij deze spelers. Nee, ik ga er niet vanuit gelijk dat ik weg ga. Daar heb ik helemaal geen duidelijkheid over. Dus dat weet ik helemaal niet. Maar ja, afscheid met een bekerfinale is sowieso mooi. En blijven met een bekerfinale had ook prachtig geweest. Maar nogmaals, het is niet zo. Dus door naar de volgende.